hebben een tafel vol met vrouwen hier op Internationale Vrouwensdag. Nou, we hebben het er net om die, maar het is wel extra leuk. Ja, minder leuk is het verhaal van Geertje Leegstra. Na haar vaccinatie tegen baarmoederhalskanker verloren haar leven drastisch. Ze sporten net meer en ze het pine en slikt 21 medicijn dies. Margriet Gerritsma die maakt een Frieske variant van de netwerkwebsite LinkedIn. En haar smart work met ZZP'ers on werk helpen hier in Friesland. Goeiem, dit is Bient. Op de dag dat maar weres blijkt dat vrouwen van Venus komen en man van Mars. Men's brains are made up of little boxes. And we have a box for everything. We've got a box for the car. We got a box for the money. We got a box for the job. We got a box for your mother somewhere in the basement. We got boxes everywhere. And the rule is the boxes don't touch. We go to that particular box. We pull that box out. We open the box. We discuss only what is in that box. All right? Now, women's brains are very, very different from men's brains. Women's brains are made up of a big ball of wire. And everything is connected to everything. The money's connected to the car is connected to your job, and your kids are connected to your mother, and everything's connected to everything. And it's like... Ja, herkenbaar, moet ik dan zeggen. Als je nog een hier aan tafel, nou het blijkt hè, want hier in de kranten mannen leiden relaxed te bestaan. Op de dag dat we vieren dat de Internationale Vrouwensdag is, blijkt dus dat mannen het makkelijker hè en dat ze relaxed te binnen. Vrouwen die komen dan vaak thuis van het werk en dan hebben ze vrije tijd en dan mat ze nog wat en dan kunnen ze net genieten. Ja, Jelly Teams, maar dat is zelfstandig ondernemer met een jouw stuk lezingen en coaching on vrouwen die het on het werk binnen. Ja, is dit herkenbaar wat je nou gebeurt? Voor mijzelf bedoel je persoonlijk? Ja, voor dezelfde, maar ook voor de grotere groep. Maar dat kijk je natuurlijk wel even vregen op tafel. Maar voor diezelf? Nou, voor mezelf is het wel een klein beetje herkenbaar. Wat me in het filmpje dan wel weer aansprak dat alles met elkaar connected is. Want dat doen wij vrouwen dan natuurlijk wel weer heel goed. Maar wat ik herken is dat je in ieder geval zelfstandig ondernemer. Maar het heeft nu blijkt uit dit onderzoek ook te maken met het feit dat ik vrouw ben. Dat je wel vaak het gevoel hebt dat je nooit klaar bent. En dat er altijd nog wel iets te doen is. En dat ik bij mannen wel wat vaker merk dat die, ik roep dan altijd, hun hoofd even stil kunnen zetten of leeg kunnen maken. Wat ik in ieder geval persoonlijk wel ingewikkelder vind. En ja, als je het vraagt naar de vrouwen die ik tegenkom, ja, er zijn wel heel veel vrouwen die het altijd heel erg druk hebben en zichzelf en zich erg zwaar belast voelen. En ja, uit het onderzoek blijkt dat het eigenlijk niet komt doordat ze relatief meer zorg- of werktaken hebben. Dus ik denk wel dat Hoe komt het dan? Nou ja, het komt in ieder geval wat het onderzoek zegt, is dat hun vrije tijd veel meer versnipperd is. Dus het zijn veel meer losse blokjes vrije tijd dan dat je zegt van nou, ik ga eens een hele middag niks doen. Maar als ik dus thuis kom, joh, ja, dat ik denk, precies. Ja, we kijken het even. Hè. Die was het zil wel lekker op de bank. Ja, nou van die was heb ik nou persoonlijk ook weer niet zoveel last. Okay. Maar want ik heb gelukkig een man thuis die op dat soort dingen wat beter let. Dus ik ben bevoordeeld. Of bevoorrecht. Maar er zijn wel, vrouwen hebben dus inderdaad, hun vrije tijd is meer versnipperd. En ze zijn meer met, ja, het onderzoek noemt dat emotiewerk bezig. En dat betekent dat ze de sociale contacten in stand moeten proberen te houden, vinden ze zelf. Dat ze toch in hun vrije tijd ook dingen met de kinderen doen. Dat ze werk mee naar huis nemen, veel vaker dan mannen. En ja, dat is helaas wel herkenbaar. Ja, Margriet? Ja, heel herkenbaar. Ja? Die mannen zijn veel relaxter dan vrouwen natuurlijk. Ja. Nee, maar alle gekheid op een stokje. Vrouwen willen wel heel vaak perfect zijn en alles goed doen. Oh ja, is dat bedrijfszaak, Geertje? Ja, vind ik wel, ja. Ja. Maar goed, die man die heeft dus meer ontspanning. Maar ja, wat ik bedoel, dit is een onderzoek. Dat maak je het maar weer uit wan. Maar is het slim dat je minder relaxed bent? Of kun je hem dat juist omdat je hem zo vol op verbindingen lezen echt makkelijker rond? Ja, nou, dat sprak me dus wel aan in het filmpje. Hè. Dat kwam iets minder uit het onderzoek naar voren. Ja, ik denk dat wat je ziet is, want er is ook een verband gelegd met arbeidstijd, dat vrouwen dus ook relatief minder werken, zeggen ze zelf, omdat ze zich te zwaar belast voelen. En ja, dat vind ik eigenlijk dan wel weer heel erg jammer. Dat vind ik een slechte zaak.
En ik denk dat we daar met elkaar wel wat aan zouden moeten doen. En dat is niet alleen een zaak van vrouwen, maar dat is ook een zaak van mannen. Dat is ook een zaak van werkgevers. Ja, daar komen echt veel meer partijen aan te pas om daar betere oplossingen voor te vinden. Ja, wat skient het man, die willen eigenlijk wel wat minder werkje, maar dat waren ze dan vaak net? Nou, het schijnt zo te zijn dat mannen die wel al beter zijn in het combineren van zorg en werktaken, dat die in ieder geval aangeven dat ze wel minder zouden willen werken. Maar er stond ook bij, dat vond ik wel grappig toen ik nog even wat verder las, dat ze dat nog niet altijd doen. Dus ja, het roepen en vervolgens het woord ook bij de daad voegen, dat is soms nog wel vers 2. Ja, maar als we het hier over op de dag van de internationale vrouwenrechten dan gaat het toch eigenlijk hartstikke goed met Island en met je als vrouw. Nou, dit soort onderzoekjes nog belangrijk binnen? Ik denk dat het relatief gezien in Nederland best heel goed gaat. Maar dat we er nog niet zijn. Ik bedoel, ik wil hier niet het standaard vrouwen aan de top verhaal gaan houden. Want dat vind ik niet, voor een heleboel vrouwen is dat niet altijd het interessantste. Maar relatief gezien zijn vrouwen op heel veel plekken nog ondervertegenwoordigd. En ik denk dat daar nog wel wat aan moet gebeuren. Maar ik denk ook, en dat kunnen vrouwen met name ook omdat hier ook weer uit blijkt dat ze zichzelf zwaar belast voelen, dat vrouwen nog wel steeds duidelijker moeten zijn in wat ze zelf wel en niet willen. Nou, kom op jou eens een paar mooie tips. Nou ja, want er zitten heel veel vrouwen die zitten dus de jerpelskiel, die zitten dit te in, die zitten die benen onder de controle te houden. Zet die bak met aardappels bij je kerel neer en zeg van, joh, weet je, ik ga vanavond naar de film met een vriendin. Hier zijn de aardappels. Ga jij zorgen dat de kinderen naar bed gaan? Regel het. Maar wat je dan als vrouw ook moet doen, laat het regelen. Oké, dus net wil niet alles zelf doen. Die jerpels, dat ben voor jouw vakanties. Juist. Lid mij maar weer. Niet mee bemoeien. Laat die man het lekker zelf doen. Loslaten. Okay. Niet perfect willen zijn. Wees gewoon jezelf. En of je dat nou in je werk doet of in je privé. Ik denk dat daar echt de sleutel zit. Doe je mond open als je ergens wat van vindt. Probeer er wat aan te veranderen. En dat lukt echt heel vaak wel. En zorg ervoor dat je niet perfect wil zijn. Ik heb mooi skreun. Ik neem het helemaal mooi. Bedankt Dankjewel. voor deze tips. Ja, in Bient zullen wij deze week ook naar de favoriete historische fragmenten van Siets Wiersma. Hij ziet je juster. Hij is coördinator bij het Friese Filmarchief. En Joete en Aasen dus zullen wij een speelfilm uit Jontje Zo'n 30. Heel bijzonder, want je jij er niks, maar het is al je Fries. Ja, je hebt een mooie opleiding die een uitdagende stages roemt. Maar ja, toch slag het krek net echt om leuk werk te vinden. Nou, Margriet Gerritsma, die zocht dat dit een heel soort vak komt in haar eigen omjouwing. En die woede er verhoringen in ombrengen. En dat doet ze mooi naar online netwerk. Smart Work. Ja, precies. Nou, Smart Work, ik zit op LinkedIn. En dan beziek je zoveel mogelijk connecties te krijgen met mensen die eventueel wat voor je budget kennen. Ja. Dit is alleen nog van Friesland. Ja. Alleen nog dat stekker omheen om Friesland. Nergens maar bemoeien. Eigen community met talenten. Ja. Maar waar heeft hij op het idee gebracht om dit te doen? Nou, wat mij opviel is, ik had een netwerk met heel veel getalenteerde ZZP'ers, gepassioneerde ondernemers die allemaal hele prachtige dingen deden, maar die ook heel lastig vindbaar waren en ook moeite hadden om zichzelf zichtbaar te maken. Want ik kan wel hele mooie dingen doen, maar als je geen opdrachten kan vinden en opdrachtgevers kunnen jou niet vinden, dan is het best wel heel erg lastig. En dat was eigenlijk de inspiratie voor mij om te gaan denken van als we een platform kunnen creëren voor talent, voor ZZP'ers, maar ook voor studenten die net zijn afgestudeerd en hele goede ideeën hebben, dan wordt het allemaal een stukje makkelijker. En dan gaat het samenwerken waarschijnlijk ook iets sneller. Maar ik kwam er Ian specifiek maar een vraag bij die zei van jeetje, nou ben ik afgestudeerd. En hoe doe ik dit? Nou, dat waren de ZZP'ers die mij inspireerden. Maar ik had ook een mooi voorbeeld van mijn eigen nichtje die hier aan de NHL studeerde, multimedia en design. Mooie stages had gelopen in Amsterdam. Dat ik dacht van jeetje, wat doe je briljante dingen. En het daarna toch wel heel erg lastig vond om aan de slag te gaan. En ook voor zichzelf te beginnen. En dan ga je eigenlijk niet doen waar je passie ligt. Omdat je daar niet verder in aan de slag kon gaan. Dat vond ik wel heel erg jammer. Ja, dan denk ik, als je iets meer vindbaar was geweest en je had je talenten kunnen laten zien. Dan waren de vaste opdrachtgevers hier in Friesland geweest. Die hadden gezegd van, jou wil ik wel een kans geven. Of jij hebt net dat gedaan in Amsterdam. Of je hebt net dit geleerd. Kom bij mij voor die werkervaring. Ja. We zoeken de website nou. Het is eigenlijk een verzameling van mensen die het gaan aanbieden. En die zeggen, nou, dit ken ik. Financieel, administratief, journalistiek of films. Alles is er eigenlijk te vinden. Ja. En had je daar een opsteen, wat is dan de garantie op een baan of op een opdracht?
Nou, die garanties zijn er natuurlijk niet. Maar wat je wel biedt is een hele mooie manier om jezelf te presenteren. Het is onderscheidend. Het is niet een zwart-wit cv'tje. Maar je kan meteen je portfolio laten zien. Je kan je werk presenteren. En daardoor kan je ook weer mensen vinden die graag met jou samenwerken op jouw vakgebied. Te zeggen van, hé, jij doet hele toffe dingen. Nou, laten we eens een keer gaan afspreken. Want samen kunnen we misschien elkaar helpen. Maar dat doe je nou toch in de kroeg of op een netwerkbijeenkomst. Of je gaat eens gewoon ouderwets bij je onderdoor. Ja, dat is ook heel goed. Dat moet je ook blijven doen. Okay. Natuurlijk, het is niet alleen online. Het is ook offline. Maar je hebt niet tijd om altijd maar in die kroeg te zitten... en al die bijeenkomsten af te struinen. Helaas. Maar dan is zo'n platform natuurlijk wel makkelijk. Ja. Dat je, en daar moeten natuurlijk straks heel veel opdrachtgevers naartoe. Die zeggen van, hé, Friesland hebben we talent. Goede ZZP'ers, maar ook starters en studenten met goede ideeën. Ze zijn nu zichtbaar. Dus heel makkelijk even een profiel aanmaken en zoeken. En je kan iemand zo een website laten maken of een logo laten ontwikkelen. Dat is het idee erachter. Ja, nou hebben we ook bij twee jongens west, maar een bedrijf. Ja. En zij door concepten, zij tinken maar mensen mooi op een creatieve wijze. We kunnen er even een zinkje even in het was in zezen wat het binnen. Ja, de joy of working, hè, want daar gaat het hier over. Dat zijn een aantal hele enthousiaste ZZP'ers. De een is heel goed in video, de ander in fotografie. En wat mij heel erg aanspreekt bij hun is dat zij hun hart hebben gevolgd en een heel mooi concept hebben ontwikkeld voor talentontwikkeling en ondernemerschap. Okay. Nou, daar komt ie. Joy of Working is vooral een bedrijf waar we vanuit visie handelen. En die visie is heel erg dat we mensen willen helpen hun eerste stap te zetten. Vanuit hun intrinsieke motivatie. Waar is hun passie? En te kunnen kijken wat voor vorm kan je dat voortzetten. Misschien in werk of in een heel graag project wat je zou kunnen doen. En dat doen wij in verschillende vormen. Dat kunnen we in video of dat kunnen we in workshops doen. Een initiatief zoals SmartWork zorgt er weer voor dat mensen bij elkaar komen en ook wat gemakkelijker bij elkaar komen om deze dingen bijvoorbeeld neer te zetten, concepten of ideeën, en het samen te gaan uitwerken. Je moet alleen de koppeling hebben en die kan SmartWork bieden. Want LinkedIn, dat voelt toch nog meer alsof er een soort van afstand zit tussen elkaar, zeg maar. En hierbij is het echt gebaseerd op Friesland en het is ook in Friesland. En ik denk dat dat ook vooral de kracht is van SmartWork. Wij zijn bijvoorbeeld in aanraking gekomen met Achmea. Die had een grave opdracht en via SmartWork zijn we daarmee in contact gekomen. En zijn we daar langs geweest, hebben een idee voor een video gepitcht, een interne video. En het is spannend wat er uit gaat komen nu. Ja. Ja, nou, dan kun je misschien een dikke bak geld binnen Helly en ze binnen aan het werk. Wat zou dat voor die betutten persoonlijk als toch juist dat die jongens toch aan de gang krijgen heeft? Ja, dat is een van de samenwerkingen waar je zo graag naar streeft. En dat je zegt van, goh, ze hebben door SmartWork hebben ze een mooi portfolio aangemaakt. En daardoor zijn ze voor een opdrachtgever makkelijker vindbaar. Dus dat is uiteindelijk waar het om gaat. En dat is natuurlijk heel erg mooi. Ja. Ja. Is dat voor die eventueel? Nou, Voor de vrouwen die een onderneming hebben? Ja, ik denk het wel. En ik ben zelf ook met een paar hele leuke ideeën bezig. En ik zag net die jongens bezig. Dus ik dacht, nou, ik moet er eens even met Margriet afspreken. Gaan we doen. Want misschien is er wel een leuke verbinding te maken. Nou, dat gebeurt je gewoon op tafel. Ja. En de Grijns en Blauwe om Friesland heen, die kennen dat net al. Jelly, jij mag wel. Oh, oké. Nee hoor, het is niet zo dat we er een hek omheen zetten. Maar wat we wel merken is dat ZZP'ers, als het werk aankomt, het heel prettig vinden om in hun eigen buurt en regio te werken. Dus daar beginnen we. Maar wie weet gaan we ook nog eens een keer richting Groningen. Kijk, ja, die Grijns is een pik. Grijns is mooi heel mooi erbij. Ja, zo is het. Dat was net. Ja, bedankt in ieder geval. Ja, aan het einde van deze maanden digitaliseert het Fries Filmarchief 800 van haar films. En dat is eigenlijk nog maar een topje van de ijsberg. Want in 2018 matten 8 van de 10 filmpjes digitaal te zien wezen terug us alweer. Ja, coördinator van dit archief, dat is Sietse Wiersma. En die heeft voor u speciaal 4 van zijn favoriete fragmenten uitzocht. En joert een stomme film die het toch volslijn Friesk is. Ik ben Sietse Wiersma, ik ben coördinator van het Fries Filmarchief. En dat is de mooiste baan van Friesland. Ik coördineer alles wat met het Fries Filmarchief te krijgen had. De collecties die binnenkomen, de collecties die we digitaliseren. En ik het beheer van al die collecties.
Dit is Caru 2, de eerste Friestalige speelfilm uit 1937. En ik zal maar even een matje. Het is een 16 mm film. Hij is verschrikkelijk zwaar. Je kan wel het wilde van worden. Waarom is deze film nog zo bijzonder? Waarom heb ik deze uitgekozen? Omdat het een film is die voor het eerst met Friese acteurs, met Friese camerameisjes, met een Friese regisseur maken is. Caru 2, dat is een klassiek drama. Een jonge vrouw, boerenfamke, maar kiezen tussen twee boerenjongens. Er wordt net in praat. Dat hier wel kent, hier een loodopnames maatje kent, maar ik denk dat ze daar het budget net voor hebben. Er is uiteindelijk verkezen om muziek te componeren bij de film. En waarom is de film dan toch Friestalig? Omdat er Friestalige tussenteksten had. En dat is heel bijzonder, dat is de eerste film van Sofie wat ik weet, met Friese tussentekst. Het verhaal van de montage is wel heel bijzonder. Want er lag een behoorlijk strak scenario. Maar doet de beide camerameisjes op paard gaan, dat zijn twee goede amateurfilmers. Die beide gaan op een paard, maar die houden hun volslaan net aan het scenario. En die skeerten in wilde waai. En toen kwam de regisseur uiteindelijk met de handen in het hier bij degene die het draaiboek schreef hier. En die had toen van al dat verschillende beelden had hij de zaak waarom monteerd. Dat wat het uiteindelijk worden is, een oerenfilm. Maar een heel soort natuurbeelden erin, want daar waren die beide camerameisjes heel op losgegaan. Als Jos naar de beelden zelf, even los van de montage, dan ben die toch echt wel heel bijzonder. De film houdt ik een heel mooi beeld van het stadsleven in de jaren 30 in Ljout. Van het loonleven in het dorpen om Ljout heen. Er zijn prachtige beelden van de Grauwster merken. Je ziet bij gelijks hoe er poffertjes maken we in de jaren 30 in Grauw. Vanuit een historisch eigen binnen dit hele bijzondere beelden. Ja, mooie beelden. Haast 4000 Frieske famkes van Tretjen kunnen van morgen haar inentje in HPV. Dat is het virus dat baarmoederhalskanker veroorzaakt je kind. Nou, zo'n deze prik jong wordt is daar al een heel soort discussie over. En dan benammen hoe de bijwerkings die dit vaccin mogelijk hebben zo. Nou, ik praat erover met Geertje Leegstra. Dan kreeg het zo'n in Christo die prik, hè? Dat is nog 22. Ja. Nou, doe je het 15? 14, Ja, 15? 15. Kist even waarom gaan met mij naar die tijd? Doe je van die prik? Wat voor famke wist dat toen? Ja, ik wie eigenlijk nooit thuis. Ik wie altijd ontspannen, voetballen, hinderrijden, keertsen en van alles. En nou doe ik eigenlijk helemaal niks meer. Nee. Nee? Nee. Wat is er gebeurd na de prik? Nou, ik ben een paar weken later na die prik heb ik al je klachten gekregen. Ik ben altijd warig, zeer spieren geregen. Ik ben een keer helemaal om mijn linkerkant, dat gewoon haast niks meer kon aan mijn linkerkant. En nou ja, als dat soort klachten, mijn lever in het goed en druk op borst en van alles. En ik slik inmiddels 21 medicijn thuis. Ja, mag ik Ja. eens zien? Want wat Ja. is het alweer? Dit is het bakje? Ja, dat eet ik in een week op. 21 Ja. pillen. Ja. En wat zin? Ja, vooral tjenepine en het zijn ontsteking. Want ik kijk heel veel ontsteking en ja, van alles wat eigenlijk. Ja. En nou denkst je, of denken dokters dat misschien ook, Ja. dat er een verbonden is? Hoe zit Ja, dat? nou, het is echt, na die prik heb ik de klachten gekregen, want daarvoor had ik eigenlijk nooit wat. Nee. Nee. Nou, Nou, heeft het niet gelitten binnen de artsen die zeiden dat klopt het? Ja, er is wel een arts in Grace die denkt wel dat er direct komt. En ik ga me aanmeld bij LAREP, die dat onderzoekt naar de bijwerking van de baarmoederhalskankerprik. En die toch nou wel verder onderzoeken, omdat er een hele grote famkes hier in Nederland binnen die een hele grote klachten kregen. Ja. Ja. Nou, wij hebben even bij de GGD West, hè, dat is de organisatie Ja. die prik en jouwt. En nou, die is het volgende over die verhaal. Nou, ten eerste is het gewoon heel vervelend voor haar dat ze deze klachten heeft. En dat wil ik ook absoluut niet bagatelliseren. Zij voelt zich niet goed. Maar onderzoek laat zien, in Engeland bijvoorbeeld,
dat er evenveel meisjes die gevaccineerd zijn langdurige vermoeidheidsklachten krijgen als meisjes die niet gevaccineerd zijn. En dat ook het aantal meisjes met langdurige vermoeidheidsklachten niet vermeerderd is sinds de introductie van de vaccinatie. Dus er is zeer waarschijnlijk geen verband tussen deze vaccinatie en langdurige vermoeidheidsklachten. Maar ik ben niet haar behandelend arts. Ik ken haar niet. Ze voelt zich niet goed. En dat is heel vervelend voor haar. Maar ik denk dat het niet van de vaccinatie kan komen. Ja, dit loert is wat de GGD dus naar boete brengt. Ja. Heeft dit vaker gehad, dit verhaal? Ja, dat heb ik wel vaker gehad, inderdaad. Maar er Wat ben is het? zoveel die er ziek voor worden binnen, dat er moet wel iets mee wezen. Dat het niet goed komt. Dat is die, Ja. dat is die uitzoeking. Ja. Nou ja, dan komen er morgen weer een heel soort famkes. Die maken dan zo'n prik hellen. Ja, en dan is het toch een hele moeilijke keuze. Hè? Ja. Was minder kans erin op baarmoederhalskanker? Echt verschrikkelijk. Of, nou ja, was thuis, de kist dit ik krijgen. Hoe just er dan nou? Ja, ik vind iedereen moet zelf weten, maar ik zou wel het advies aan om even goed de voor- en nadelen bielkort lezen. Want ik wil dat ik hem nooit hoor hier. Nee? Nee. Maar hij hem er van tevoren net over praat, dat we niet met hem? Jawel. En, Ja. en waar ging het toen over? Ja, nou ja, je denkt vooral toen ben je gewoon bang dat je baarmoederhalskanker krijgt en daar was gewoon ten beschermen wijzen. Ja. Maar goed, mijn leven nou is, dan heb ik echt zoiets van, ik wil dat ik hem net gewoon niet. Nee. Maar er zit er nou wel mee. Er is nou een extra onderzoek, maar dat is ik net genoeg. Nee. Hoe kun je dan nog verder? Ja, wacht, denk ik. Ja, Ja. Nou. En de sportsnet, er doet Nee. niks meer. ik doe helemaal niks meer. Ja, ik ben wel met mijn opleiding bezig. Wel lichtere opleiding, de opleiding die dwangkoe, die koek net al meidje. En ik krijg een time-out gewoon alweer. Ik voor school en ik ga net hele dagen in thuis. Dat lukt me net. Nee. En als ik thuis kom, kijk ik voor te bed. Ja. Ja. Margriet, vertelde ze dat ik een dochter in die leeftijd, hè, die maakt op van zo'n prik, hoe een periode. Als dit juist, was dat dan wel of net? Of hoe is dat? Ja, dat is natuurlijk een heel ernstig verhaal. Als ik dit zo hoor, denk je, jeetje, ja, dat als dat erachter wegkomt. Aan de andere kant heb ik ook van heel dichtbij meegemaakt wat baarmoederhalskanker met vrouwen kan doen. En dan is je eerste reactie natuurlijk wel van als je dat kan voorkomen. En zo'n vaccinatie is daar het middel voor. Ja. Dan ga je ervoor. Alleen, dit zijn altijd weer de weegschaal, hè, de voor- en de nadelen. En dat is natuurlijk heel moeilijk om daar een goede keuze in te maken. Ja. Ja. Nou, de discussie bleef. Wij hebben eventjes bij de GGD vregen wat ze nou, wat voor advies zij jouwen. Nou, ik zou ze vooral op het hart willen drukken om een bewuste keuze te maken. Om zich goed te laten informeren, om het er thuis over te hebben, om er met de vriendinnen over te hebben. Zodat je echt een bewuste keuze kan maken, wel of niet vaccineren. Deze vaccinatie kan voorkomen dat je baarmoederhalskanker krijgt. We enten tegen 2 soorten in, die samen verantwoordelijk zijn voor 70% van de gevallen van baarmoederhalskanker. Maar elk jaar krijgen er in Nederland 600 tot 700 vrouwen baarmoederhalskanker. 200 vrouwen overlijden. Het betreft heel vaak jonge vrouwen met een kinderwens. En ook de vrouwen die het voorstadium van kanker hebben, dat zijn er nog veel meer. Daarvoor is het een grote impact. Ja, duidelijk. Het impact is van toepassing op die leven en ik op wat je het eventueel net doggen. Daar zit je nog mee. Als zelf een dochter krijgt, wat zoest dan gewoon altijd zeggen, nooit wel? Nee, die zoeken beslist niet aan. Nee. Het is wel een risico was toen nog zo is, hè? Ja, ik weet het. Maar ze zei, het kan beschermen en het is net 100% zeker. Nee. En er zijn nog zoveel onderzoeken naar die, net alleen hier in Nederland, maar in alle landen. Dus ik zou ze gewoon echt niet aan. Nee. Okay. Nou, bedankt in ieder geval voor die verhaal. Dapper ik dat het wat is te vertellen. En ja, sterkte. Ja, bedankt. Oké. Ja, morgen dan zet de GGD in Wolvenke uiteindelijk met de vaccinaties in dat HPV-virus. En dat wordt het dan rond heel april in heel Friesland. Ja, dames, op deze internationale Vrouwelijksdag tegen dank. Ik viel me als een vis in het wetten tussen die drie vrouwen. Nou, dan komen we weer terug. Ja, kom gewoon weer eens bron. Ja, Jo, ik tegen dank voor het chin en ik wens je nog een hele mooie joen verder. Morgen maakt het professor Diederik Roest ben helemaal slucht van wetenschap. En dat doet hij met hele leuke filmpjes. Ja, en dat doet hij natuurlijk net door het eten te litten.